In deze video gaan we een pepernootzakje maken. Ik laat je zien hoe we hem naaien en maken onder de naaimachine. En hoe we hem vervolgens gaan bedrukken met flexfolie. Hallo allemaal, welkom. Ik ben Bianca van Be Creatief en vandaag gaan we dus hiermee aan de slag. Wil je nou niet weten hoe ik dit tasje naai, maar alleen weten hoe ik hem bedruk? Kijk dan even onder video voor de beschrijving. Daarin kun je tijdscodes vinden. En dan kun je in één keer doorspoelen naar het stukje waar ik dit zakje ga beplakken met een Sinterklaas streepjescode. En aan de andere kant heb ik een design gedownload van Etsy om hier een leuke Sinterklaas of Zwarte Piet op te maken. Denk ook gelijk even aan het liken en het abonneren. Dat zou echt top zijn. Om het pepernotenzakje te maken heb ik een stukje katoen. En ik vind hem zelf, zo als ik hem dubbel vouw, diep genoeg. Voor mij is dit nu een stuk van 52 centimeter. Je kunt ze nu natuurlijk zo diep en zo breed maken als dat je ze zelf wil hebben. Ik ga voor een breedte van 25 centimeter plus nog 2 centimeter aan naailijn wat eraf gaat. Dus ik ga hem even zo breed maken. 26 centimeter. Om te zorgen dat nu deze randjes niet gaan rafelen als ik hem zo meteen dichtsteek en hier met de lijn erop knip, ga ik de randjes even voorzien van een afwerksteek. En daarvoor zetten we voet G op de naaimachine. Als je met deze voet naait, dan zorg ik dat de stof hier tegenaan ligt, tegen dit randje wat op de voet zit. En dan zorgen we dat we hem zo even helemaal afhechten. Nu we beide kanten even afgewerkt hebben, zodat het niet zoveel gaat rafelen, vouwen we deze dubbel. Nu ga ik zorgen dat er op 2 centimeter vanaf de bovenkant een streepje komt te staan. 2 centimeter vanaf de bovenkant. Dan zorg ik dat er op 3,5 nog een streepje komt. Vanaf de bovenkant, 3,5 vanaf de bovenkant. En op 6 centimeter vanaf de bovenkant. Dan ga ik de 6 centimeter lijn even helemaal doortrekken. En hetzelfde doe ik met de 2 centimeter lijn. Nu ga ik een centimeter uit de kant, ga ik van boven naar beneden naaien. Maar ik naai eigenlijk van boven tot aan de 3,5 streep. Dan stop ik. Vergeet niet hier ook af te hechten aan beide kanten. Af te naaien aan beide kanten. Dus weer even achteruit. En dan ga ik vanaf hier helemaal door naar beneden. Dus dan blijft dit stukje open. Hier komt geen draad, geen naaistuk. Nu is de bedoeling dat we de bovenste gedeelte gaan omvouwen. En daarvoor gaan we eerst deze zijkantjes even plat strijken. Ja, als je in je knutselkamer zit en je hebt je cricketspullen bij de kant. En je hebt dat kleine strijkijzertje, is hier nu best wel handig voor.
Je ziet ook hier die ene opening zitten. Je gaat dus dit even plat strijken. En dat doe je aan de andere kant ook. Dan ga je deze bovenkant omvouwen, zodat hij op de lijn komt. En dan begin je mee aan de zijkant. Dus je vouwt hem om, zodat hij op de lijn zit. De bovenste rand vouw je om en dan zit hij hier op die centimeter, die 2 centimeter lijn. En als je hem op die 2 centimeter lijn hebt getekend, dan ga je eigenlijk dat randje even strijken, zodat hij blijft zitten. Nu zorg je ervoor dat je deze omvouwt tegen deze lijn aan. Als je nu het zakje omdraait, binnenste buiten, eerst even vastspelden, is een optie. Vervolgens draai je het zakje om. En dan moet je even goed kijken of je hier wel aan de onderkant van die opening zit. Zo niet, dan moet je hem even iets opschuiven, zodat hij iets naar beneden komt. Net onder de opening, zodat je boven de opening kan gaan naaien. Boven deze opening en onder deze opening. Gaat heel nauw op de randjes. En als ik dit nu zo zie, zou ik zelf kiezen voor de bovenkant. Dus die 2 centimeter iets verder zetten naar 3 centimeter en dan 4,5 en dan 7. Dus overal een centimeter maar optellen. Misschien zit het dan wat fijner, want je hebt gewoon hier zo weinig ruimte over om te naaien. Het zou in principe zo moeten kunnen hoor. Het kan ook. Nu gaan we hier echt op het randje naaien en hier aan de onderkant echt op het randje. Dat doen we aan de buitenkant van de stof. Zodat je goed kan zien of je buiten die gaatjes zit. Ja, je kan er ook voor kiezen om aan de binnenkant te doen. Dat had ik bij een ander zakje gedaan. En toen zat het gaatje toch niet helemaal fijn. Maar misschien heb jij wel de juiste tip om dit wat makkelijker te maken. Laat hem gerust achter. Dat kunnen we van elkaar leren. Ik heb inmiddels 2 zakjes gemaakt. Op verschillende manieren. 3 zelfs. Ik ben ook nog even aan het zoeken hoe ik dit leuk kan doen. En zelf vond ik het fijn om toch wel aan de binnenkant te naaien. En toch te kijken of ik hier wat meer randjes over had kunnen houden aan beide kanten. Dit is wat ik zo ook weer had gezien ergens. Dus als je dit hebt gekeken, zou ik misschien nadenken om dit aan te passen naar wat langer. En aan de binnenkant naaien is toch wel wat fijner voor die onderste rand, zodat je zeker weet dat er hier nergens wat open zit. Al moet ik zeggen dat het aardig netjes is gelukt. Dan zit ik op het randje. Zo. Nu ga ik hier koord doorheen halen. Daarvoor heb ik een paracord gekocht bij de Action. En wil ik eigenlijk 2 stukken hebben. 1 die er zo in gaat en 1 de andere kant op. Een beetje ruimte nemen, zodat je er nog aan kan trekken. Je kan natuurlijk ook een ander touw gebruiken of een ander koord. Ik vond dit gewoon heel erg mooi bij deze zakjes staan, bij deze kleur staan. Ze hebben ook nog andere kleuren, dus misschien wil jij wel een hele andere kleur. Je krijgt in elk geval aardig wat, want het is 15 meter. Je kan er ook van die armbandjes van maken. Mocht je dat willen doen. En met een veiligheidsspeld halen we het paracord
door de openingen. Ik ben net hier begonnen, dus nu begin ik aan deze kant. Om te zorgen dat dit mooi afsluit. Hij is nog iets te lang. Knip ik eerst even deze losse draadjes eraf, want ik wil gewoon dat hij op zwart afsluit. En branden we hem even mooi dicht. Ga er niet met je hand op natuurlijk, dat is veel te heet. Logisch. Ik kan wel iets anders gebruiken om hem een beetje af te deppen. Iets wat niet smelt. En vervolgens heb je een heel mooi zakje. Nou ja, ik ga dit nu bedrukken voor een pepernootzakje voor mijn zoon. Maar je kan natuurlijk ook hem groter maken, waardoor je een gymtas hebt. Of zo groot maken dat je dan deze koordjes nog hieronderin vast gaat maken op een of andere manier. Je hebt bijvoorbeeld van die ringetjes erin, dat je hem schuin afnijdt en dan zo'n ringetje erin doet. En dan heb je een gymtas. Je kan eigenlijk heel veel met deze tasjes doen. In elk geval gaan we nu naar de Design Space om een leuk ontwerp te maken. Je kan natuurlijk naar websites gaan of op internet zoeken om daar Sinterklaas en kerstdingen te kopen. Want veel staan er niet. Nou ja, nog niet stonden er veel in de Design Space. Ik heb op het Sinterklaasjournaal gezien dat er een run is op de streepjescode. Dus ik ga een ontwerp maken en dan ga ik eerst kijken of er een streepjescode te vinden is. Want ik wil graag een design met een streepjescode. Nou, zo te zien krijg ik al gelijk heel veel streepjescodes. En ik ga gewoon eens even zoeken en kijken en doen voordat ik iets ga kopen of downloaden of maken. Er zijn niet veel streepjescode en ik vind deze streepjescode wel heel erg mooi. Of je kan ook voor deze kiezen trouwens. Die is ook wel leuk met het hartje. Ik kies voor het hartje. En nu staat alleen hier in het midden ja, eigenlijk streepjes die ik niet wil hebben. Die cijfers. Want ik heb liever zijn naam van mijn zoontje hier in het midden. Dan ga ik een vorm pakken. En dat wordt een vierkantvorm. Deze haal ik even van het slotje af, hierboven. En dan ga ik hem zo lang maken dat als ik hem hier overheen leg, dat ik precies eigenlijk alleen maar die cijfers eruit haal. Dan ga je ze beide selecteren. En dan kies ik voor opsplitsen. Zodra ik ze heb opgesplitst, dan kan ik eentje weghalen. Maar dan is het als het goed is ook mogelijk om de rest weg te halen. En is mijn hart dus nu eigenlijk leeg. En kan ik deze dingen wegdoen, deleten. Nu ga ik op zoek naar een leuk lettertype. Je kiest voor tekst. Ik tik gelijk even de naam van mijn zoontje. Dan kun je hierboven kiezen voor het soort lettertype. Ik klik vaak even gekernd uit. En bij filters kies ik dit keer voor enkele laag, want ik wil graag dat mijn design maar één laag heeft. En dan ga ik de tekst opzoeken die ik graag wil hebben. En zet ik zijn naam hierin. Om ervoor te zorgen dat ik het hart met de naam centreer, kan ik ze beide selecteren. En kan ik hierboven kiezen voor uitlijnen. En kan ik kiezen voor horizontaal centreren. Dan zet hij hem mooi in het midden. Op dit moment is, zoals je hier bij het uitroepteken ziet, de maat te groot voor de Joy. Ik selecteer ze beide en ik ga ze groeperen. Dat zit hier.
Vervolgens ga ik hem kleiner maken. Inmiddels weet ik dat de Joy op de mat, want ik ga op de mat snijden. Zonder mat kan het iets groter, maar met de mat zit je rond de 10 centimeter. En nu kan ik deze gaan maken. Het is ook wel leuk om er een soort pietje nog bij te hebben. Als je naar afbeelding gaat en je zoekt op Piet. Misschien zijn er mensen die ondertussen afbeeldingen gemaakt hebben en het geüpload hebben. Helaas. Wat je ook kan doen is zoeken op Sint-Nicolaas. Dan vind je wel wat Sinterklaasjes. Maar ik zie niet echt iets wat ik leuk vind. Dus als je niks wil kopen, zou je het op zich bij deze kunnen laten. Ik ga even kijken of ik een Piet kan vinden online. En dan het liefst een silhouet van een Piet. Wat je nu krijgt is dat je zeg maar iets af gaat halen van internet. Daar zitten auteursrechten op. Die mag je dus wel, ja, officieel mag je ze niet eens downloaden. Let daarop wat je nu gaat doen. Je kan niet zomaar iets pakken en het bijvoorbeeld gaan verkopen. Dat mag niet. Als je hiervoor kiest en je gaat de afbeelding opschonen, mag je het niet verkopen en je mag het ook niet openbaar zetten in Design Space. Vanwege de auteursrechten die erop staan. Als je hier bij alle gaat zoeken, zou je ze bijvoorbeeld wel kunnen kopen via Etsy. Na even zoeken heb ik wat gevonden op Etsy. Let erop dat het SVG is. Ik voeg hem aan de winkelwagen toe. En dan kan ik naar de winkelwagen bekijken en afrekenen. Zoals je ook in een ander filmpje kan kijken. Je kan dan kiezen hoe je gaat betalen. En dan kan je verder naar afrekenen. De bestelling is nu binnen. En ik kan nu de downloads bekijken. Dan opent zich dit schermpje. Dan klik je op downloads bekijken. En nu moet je even wachten tot de betaling binnen is. En dan kan je downloaden. Na even wachten heb ik even hier op vernieuwen geklikt. En toen kreeg ik gelijk eigenlijk, nou ja, wat zal het zijn? Binnen 2 minuten kan ik nu op downloaden drukken. Dan komen de huisjes hier in beeld. Klik je op, zodat hij hem kan openen. En dan zie je hier bovenin staan alles uitpakken. Nou, dan moet ik natuurlijk weer even een nieuwe map aanmaken. Dan weet je ook waar het staat. Ik heb zeg maar al mijn downloads van de Cricut zet ik een beetje op dezelfde plek. En vervolgens klik je op uitpakken. Nou is die eigenlijk al uitgepakt. Staat hij daar zo in. Ik wil nog heel even één ding zeggen. Want hier zo bij dit bestandje heb ik ook aan de zijkant even gelezen over hoe het zit met persoonlijk en commercieel gebruik. Want ik mag namelijk wel dingen maken met dit product en dat vervolgens kopen, maar ik mag het bestand zelf, verkopen bedoel ik. Het bestand zelf mag ik niet verkopen, maar ik mag wel bijvoorbeeld raamstickers nu maken en als iemand die zou willen kopen, dan mag ik dat verkopen. Dat staat namelijk hier in de tekst, dus dat is altijd wel fijn om even door te lezen. Als je zoiets van plan bent. Dan ga ik naar mijn Cricut. En dan kan ik als het goed is mijn afbeelding gaan uploaden.
Ik wil alleen de Sinterklaas hebben, dus mijn zoon wil graag de Sinterklaas. Als ik deze pak, heb ik alle huisjes ook. Hier staat onder Sinterklaas items. En als ik deze pak, dan heb ik ook los de Sint. En dat wil ik. Dus dan ga ik voor gemiddelde complexiteit. Klik ik op verder gaan. En toepassen en doorgaan. Afbeelding snijden. Uploaden. Toevoegen. Klik je hem aan. Dan kies je voor toevoegen aan Canvas. Gaan we hem even kleiner maken. Zodat hij een beetje erin past. En ik zei het al, eigenlijk wil ik alleen de Sinterklaas hebben. Dat betekent dat ik met mijn vormen de rest ga weghalen. Even van het slotje afhalen. Kan ik hier in één keer de bovenkant weghalen. Door ze beide te selecteren. En vervolgens op opsplitsen te klikken. Net zoals ik bij het hartje deed. Nu zijn die dingen los. En dan doe ik dat nog een keer. Even van het slotje afhalen. En weer beide selecteren en opsplitsen. Nu heb ik eigenlijk precies over wat ik wil hebben. Deze of mijn zoontje graag wil hebben. En dat was Sinterklaas. Hij wilde graag aan de ene kant van zijn pepernootzakje een Sinterklaas. En op de andere kant een hartje. En ja, mijn zoon wilde heel graag een kat bij. Dus we zoeken nog even een kat. Ik zoek nog even een kat op. Als je dan alles hebt wat je op het zakje wil hebben, dan ga je naar Maak het. Je snijdt het op een mat, dus je kiest voor elk materiaal. En je klikt daar de mat aan. Nu geeft hij aan dat ik geen mat aan kan klikken. Dat betekent dat ik mijn afbeelding nog te groot heb. Dus ga ik even terug. En dan maak ik even mijn afbeelding kleiner. Net zolang totdat het wel op de mat past. Ja, voor elk materiaal. Ik heb een lange mat, dus ik kies een lange mat. Bevestigen. Dat is wel heel erg fijn dat het in één keer op één mat past. Ga ik wel proberen dat ik zie zijn naam niet staan. Er gaat nog even iets mis, want ik zie nog een tweede mat waar dan zijn naam op staat. Dus klik ik even op annuleren. Dat betekent zeg maar dat deze twee niet dezelfde kleur hebben. Dus dan klik ik hier bij kleur, kies ik even voor de kleur zwart. En als ik nu ga naar Maak het. En ik klik op voor elk materiaal. Mat kiezen, bevestigen. Dan staat zijn naam er wel tussen. Ik zie alleen dat hij nog niet die groeperen heeft gedaan. Dus daar gaan we ook nog even naar kijken. Hij geeft hier wel aan dat het groeperen is. Ik ga even kijken. Dan doe ik bijvoegen. Als ik doe bijvoegen weet ik zeker dat ze samen tegelijkertijd op deze manier geprint worden. Dus ik heb alles geselecteerd en op bijvoegen geklikt. Net stond hier bijvoegen en nu alleen ontkoppelen. Nou, dan ga ik naar Maak het. Doen we weer hetzelfde. En dan zie je dat het nu wel allemaal op één mat staat. Dan hou ik er altijd van om het een beetje te schuiven, dat ik zo min mogelijk van mijn, in dit geval flex verspil. En ik vind dit wel een mooie. Vervolgens klik je op verder gaan en ga je verbinden met de Joy. Of met een van je andere plottermachines, als jij die hebt. Dan ga ik kiezen voor Sportflex Iron-On.
En dan ben ik inderdaad vergeten om het te spiegelen. Dus dat kan ik nu nog steeds doen. Door hier op bewerken klikte ik. En dan kan ik hieronder kiezen voor mirror. Fijn dat u me weer even herinnert. Deze is geladen. Ik ga nu zorgen dat het materiaal op de mat gesneden wordt, op de mat gelegd wordt. En dan gaan we het snijden. Vervolgens gaan we dus de flex op de mat plakken. Met de glimmende kant naar beneden. Als ik dan ga persen, dan kijk ik altijd op de site cricut.com heatkite. Ik zal hem ook even in de beschrijving neerzetten. En dan kies ik voor mijn Cricut mini pers, want die heb ik. Dan is het hitte transfer materiaal is flex. Dus dan kies ik altijd voor sportflex, want dat is de enige flexstand die ik ertussen zie staan. Misschien weet jij nog een andere. Geef hem gerust aan. Hieronder. En het werkmateriaal waarvoor ik nu koos is katoen. Die staat er niet tussen. Dus ik ga gewoon voor iets anders kiezen. Ik kies voor tote bag, want die zijn ook vaak van katoen. En daar lijkt het natuurlijk op. En dan kies ik op toepassen. En dan zegt hij dat ik hem op 2 moet verwarmen. Dat heb ik net gedaan. En ik moet minimaal 30 seconden persen. Constante beweging en een best wel druk. En dan mag ik het verwijderen als het een beetje afgekoeld is. Dus het is een cold peel. Doe ik mijn zakje. Wat een voordeel. Past precies in de mat. En dan ga ik mijn hartje erop plakken. Zo. En ik plak ook het kartje erbij. Zo. Dan het bakpapier eroverheen. En dus overal 15 seconden goed persen en drukken. Dan draaien we hem om, als dat lukt. Zo, ik moest hem even iets naar me toe halen om hem goed om te kunnen draaien, voorzichtig. Nou, deze moet afkoelen. En oké, aangezien de sint aan de andere kant komt, laten we de andere kant vast afkoelen. Gaan we de sint erop maken. Ondertussen is deze kant aardig koel, maar wordt nu weer warm door de achterkant. Het resultaat van de ene kant. Ik zou hier nog eventueel wat bij kunnen maken, zit ik me te bedenken, maar ik vind hem zo voor nu even goed. En de andere kant moet nog heel even afkoelen. Het resultaat. Een leuk pepernotenzakje. Zelf genaaid en gemaakt. Met een streepjescode, want dat is het van dit jaar. En een kat. En een Sinterklaas die we hebben gedownload. Heel erg bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken en te abonneren. Dat zou echt top zijn. En wie weet wat we de volgende keer gaan maken. Tot ziens!